veiling van het oude Sjergespul. De Sjerge is nu dicht, een jaar hier. En daar al het, hij is helemaal leeggehaald. En dat zit hier al hier. En dat is nu te keep. Wat is jouw taak, Juwet? Veilige lijstjes uitdelen hier. Zie je? Ja. En normaal wie nu altijd in het cirkel? Ja, dan deel ik altijd de liturgie uit en de doorriep en de kagel en zoiets wat nog. Ja. Dat bij het vak van de kosterieert. Ik weet net wat ik verwacht je met. Ik hoop een heel soort, maar ik weet het net. Ik heb het vandaag ook even verbidden. Ja? Ja, ja. Dat de meesten komen zoeken. Hoi. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik heb al even zoeken, ja. Maar ik hoor net van het spul. Nee? Nee, nee. Maar mijn man, ik zei tegen mijn man, ik heb wel een bankje gegeven, maar hij zit in het hokje. Hij zat, ze zit van een meter, ik hoorde je net in het hokje. Dit was het knippen, hè? Wie er iemand die zei, wat jou in Nijenmarm aan geestelijk voedsel erbij krijgen, ging jou lichamelijk achteruit als je op die bank zit. Oh, dat denk ik toch wel aan. Wat er wel bij zit. Ja. Nou, er is genoeg. Ja, no? Ja maar ik voor jou? Nee, voor u zit er net zo volle nee, bij. Nee, nee, nee. Nee. Het hangt niet voor mooi spel. Ik heb niks meer bij. Nee. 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 Nou, een mooie tjerkenbank in de tuin. Ja. In de tuin, ja hoor. Maar in de tuin mag ik graag nog volk zitten. No? Ja. Mensen, het is tijd. Het is 11 uur en we beginnen met de veiling. €24. Bibi. €25 daar, €26 daar, €27, €28, eenmaal, andermaal, verkocht. Wat is gekocht? Ik heb een tjerkenbank gekocht. Oh? Ja jong. Waarom? Ja, ik wil naar je eten ook hebben, dus ik denk dat ik hem op mijn eigen bank staan. Ja? Eenmaal, ja. Andermaal. Er zijn al je klachten over die bank. Oh nou, ja, dan doe ik hem in de vuurkorf. Ik ben er net onbekast. Niemand meer dan €35? Niemand? Eenmaal, andermaal, verkocht. Nou, ik vind het een beetje rare dag. Het maalt niet wat in de maag om. Ja. Ja, dit. Ja. Dit is een beetje een afscheid voor mij. Je doet het al heel lang. Ja, 1 augustus 44 hier. Maar je let het aan zich los? Ik let aan zich los, ja. Ja, het moet wel. We zijn mensen van de dag dan ook. Die hij ontwerpt en dan doe ik al, nou, eigenlijk alles. Ja. Ja. Maar nou, hij is nu 10 jaar thuis. En zo, ja. Ik ken hem niet vaak van, dus ik ken alles niet meer. Dus nou neemt hij een heel soort oor. En wat oorbloed is van mij. En dat is soms een hele liedje en soms een heel soort. Ja. En dat gaat altijd goed? Het gaat best. Ja? Ja. Hoe langer dat je trouw bent, hoe meer dat je bij koor. Je wordt meer maatjes. Ja. Vind ik wel. Oh, dat is mooi zo, met maatjes. Nee. Dit kun je ook wel ja, nee, dat klopt helemaal. We hebben wel een beetje speeld soms. Oh, ja. We zijn het altijd in eens, maar het gaat al heel lang goed. No? We zijn eigenlijk al 50 getrouwd, zowat. No? Ja, ja. Dus dat, dan heb ik al een heel soort mooi maken. In het leven. Ja. Ze zeggen dat het wordt prachtig en dat lauw ik voor je, maar het is net met mijn sjerke. En ik weet wel dat het mijn sjerke net, maar het viel als mijn sjerke. Want er is toen ik erin brutsen en heb ik zei, ik van Friesland. En toen zei ik, het is wel mijn sjerke. En toen belde mijn vriendin al op, Akker Lindenburg, het is net die sjerke, het is van de hele gemeente. Ja. Maar wat ging hem dan? Nou, we gingen wat meer naar de caravan, denk ik voor hè? Is de bedoeling? Ja, ik ben benieuwd. Hoezo? Nou, het is net zo'n vakantie, man. Ik mag krachtig zijn.